lekker nonchalant. Dus als dat een beetje je stijl is, als dat bij je kledingstijl past, is het echt een superleuk kapsel om eens een keertje uit te proberen. Hi iedereen, de scholen die beginnen straks weer in september. En of je nou naar de middelbare school gaat, of dat je nou naar de universiteit gaat, of een hbo of een mbo. Het is altijd spannend als je naar school gaat, als dat nieuw is. Of als je gewoon een hele zomer achter de rug hebt gehad. En ja, je wil gewoon weer even een leuke indruk maken op je klasgenoten. In deze video ga ik 3 kapsels laten zien. Ze zijn heel makkelijk te maken, maar ze zijn weer net even wat anders dan gewoon je haar los of gewoon in een paardenstaart. Zodat je toch iets meer opvalt en er gewoon leuk en schattig uit zal zien. Voordat we beginnen is het altijd handig om je haar iets stugger te maken. Dan kan je er gewoon net iets makkelijker mee werken en er zit gewoon lekker veel volume in. En dat zorgt altijd dat je haren gewoon net iets beter vallen als je een kapsel gaat maken. Nou, wat ik altijd gebruik om mijn haren meer volume te geven is volumepoeder. Ik heb er verschillende. Deze is toevallig van L'Oréal. Je kan ze kopen bij de drogist of bij de kapper. Het is gewoon een soort van stug poeder. En maakt je haren ook een beetje stug. Wat je kan doen is het aanbrengen op je handen en dan op je haar. Je kan het ook wat strooien in je haar. Gebruik niet te veel, want dan wordt het weer te stug. En dan is je haar echt een beetje onhandelbaar. Dus probeer even een juiste balans te vinden. Dat je haar gewoon stug is, maar niet te stug, dat je er nog wel wat mee kan. Nou, als er dan wat meer volume in je haar zit, is het eigenlijk heel makkelijk. Je pakt een beetje de voorste lok van je haar. Als je een pony hebt, moet je die gewoon laten hangen. En wat we gaan doen is hem vaststeken. Maar maak hem dan ietsje bol. Dus je steekt het hier gewoon vast met 2 clipjes. Nou ja, als je dit leuk vindt, kun je het natuurlijk ook zo laten. Maar wat ik wel leuk vond om te doen, is om hier dan een plukje haar te pakken. En om dit plukje te vlechten. Dat kan zijn een normale vlecht. Als je een vissengraat kan, kan je ook een vissengraatvlecht maken. Dat maakt het ook net iets bijzonderder. Nou, het vlechtje is klaar. Ik heb gewoon een normale vlecht gedaan met 3 strengen. Leg ik even een elastiekje in. Wat je kunt doen, is het vlechtje even iets breder trekken. Dat het een beetje rommelig wordt. En dit is dan het eerste kapsel. Het tweede kapsel wat ik jullie wil laten zien is ook echt heel erg makkelijk. Maar hij heeft echt een heel gaaf, beetje opgestoken effect. Het enige wat je nodig hebt is een rekbare haarband. Mag elke kleur zijn die je wil. Hij mag juist wel opvallen, of als je dat niet wil, zal ik er eentje nemen in de kleur van je haar. Je brengt hem een beetje zo hippie-achtig aan. Dus eigenlijk zo over je hoofd, zoals ik net heb gedaan. Heb je een pony, dan zal ik hem hier los laten hangen. Dat staat echt heel erg leuk. Ik heb zelf geen pony, dus ik kan dat niet doen. Ik pak wel even een lok hier. Nou, wat je dan moet gaan doen, is je pakt gewoon een pluk haar. Je kan kijken van neem ik ze groot, neem ik ze klein. Draait een klein beetje rond. En wat je dan doet, is dan haal je hem zo onderdoor. Zodat hij eigenlijk onder de haarband komt steeds. Even aan deze kant laten zien. Dus je pakt een pluk haar. En dan pak je de haarband. Die til je een beetje op. En dan haal je die pluk haar onder de haarband door. En zo ga je eigenlijk verder. Net zolang totdat je al je haar om de haarband hebt gewikkeld. En je kan ervoor kiezen om hele losse plukken te doen. Of juist heel strak. Het is maar net wat je wil. En dit kan eigenlijk al vanaf haar tot hier. Dan kan je alleen maar 1 keer of 2 keer natuurlijk eromheen doen. En hoe langer haar je is, hoe vaker je dat dus om de haarband heen moet halen. Dus hoe langer je haar is, hoe meer werk het ook is. Maar ik denk als je het snel doet, dat je ongeveer 5 tot 10 minuutjes bezig bent. I wish that you could love me. That the sun could come from every direction and erase my shadow. I just wanna make a melody. De voorste pluk heb ik even losgelaten, zodat ik hem een beetje mooi losjes kan vaststeken. En als je lang haar hebt zoals ik, dan op een gegeven moment hou je hele lange plukken over aan de achterkant. Wat je dan het beste kan doen is ze gewoon die plukken zo oprollen. En dan achter ook vastmaken met clipjes of speldjes. Om het gewoon zo mooi weg te werken. Ik zal het even van dichtbij laten zien. Zo ziet het er dan uit. Nou, je hebt het in principe heel snel gefixt.
hangt er een beetje vanaf dus hoe groot je de plukken neemt. Neem je ze lekker groot, ben je lekker snel klaar. Ik ben hier nu ongeveer 5 minuten mee bezig geweest. En het ziet er heel romantisch uit. Alsof je echt super veel moeite hebt gedaan voor je haar. Lekker nonchalant. Dus als dat een beetje je stijl is, als dat bij je kledingstijl past, is het echt een superleuk kapsel om eens een keertje uit te proberen. En de laatste haarstijl die ik jullie wil laten zien is persoonlijk voor mij de meest moeilijke. Want ik kan gewoon niet goed invlechten. Maar als jij het net als ik ook niet zo goed kan, is dit wel een goede om mee te beginnen. Omdat het aan de voorkant van je hoofd zit. Dus je kan het zien. Je kan in de spiegel kan je kijken wat je doet. Dat is makkelijker dan als je achterop op je hoofd bezig bent. Plus het is maar een heel klein stukje. Wat we gaan doen. We pakken een puntkam of iets waarmee je een scheiding kan nemen. Zo, en dan neem je eigenlijk het middelste gedeelte van je haar. Dit dus. En ongeveer dit gedeelte van je haar. En het hoeft niet langer dan tot hier te zijn. Want dit is het, weet je, het hoogste punt van je hoofd. Dan gaan we vlechten tot daar. Nou, even dit goed doorborstelen. Dit laat ik even hier zo hangen. Dan pak ik de rest van mijn haar. Daar maak ik even een strakke staart van, zodat dat niet straks in de weg kan gaan zitten tijdens het vlechten. En ja, dan pak ik dit stukje weer. En dit stukje gaan we invlechten naar achteren toe. Dus je begint gewoon alsof je een normale vlecht gaat maken. Door ze gewoon over elkaar heen te doen. Maar op een gegeven moment ga je dus die plukken pakken. Plukken haar pakken. Dit plak je gewoon steeds een beetje bij het plukje wat je al hebt. Wat je er overheen wil gaan slaan. Zo, dat was maar een klein stukje. Dat kan zelfs ik, dus jij kan het ook. En anders kan je het wel gewoon leren. Dan gaan we even met een rubber klein elastiekje een staartje van maken. Dan pakken we de voorste plukken van ons haar, schuin omhoog. Dan gaan we strak naar achteren borstelen. En dan maken we hier ook een staart van. Het wordt dus eigenlijk een halve staart. En zorg dat je een wat steviger elastiekje gebruikt, zodat als je het staartje strak trekt er echt een soort palmboompje, zoals dat heet, ontstaat. Zo, en het is dan heel mooi als je hier nog heel veel volume in maakt. Ik vond dit wel een beetje streetstyle-achtige hairstyle. Een beetje cool en stoer. En ik denk dat het heel erg leuk staat als je een beetje wat stoere type bent en graag sneakertjes draagt en zo. Mocht je nog iets tijd over hebben, is het ook erg mooi als je haar nog gaat krullen, zodat het echt hier heel strak zit en dan hier met heel veel volume valt. Of als je gewoon al krullen van jezelf hebt, dan is het ook heel erg mooi. Of slag. Nou, dit was het laatste kapsel van de back to school kapsels. Back to work kapsels. Back to college kapsels. En ik hoop dat jullie er wat aan hebben gehad. Dankjewel voor het kijken naar deze video. En tot de volgende keer. Doei!